Het verbruik van water is sinds het begin van de 20e eeuw meer dan verzesvoudigd. Hoe je dit kan terugdringen, bespreken we bij Ecobeton Water Technologies. Ecobeton Water Technologies is actief in 4 domeinen. Hemelwaterbeheer, afvalwaterzuivering, meer bepaald afvalwaterzuivering van huishoudelijk afvalwater, industrieel water en stedelijk. Wij zijn er in de eerste plaats om onze klanten en opdrachtgevers in B2B, B2C en B2G te ontzorgen. Daarnaast kunnen voorschrijvers, dus architecten en studiebureaus ook bij ons terecht. Enerzijds om de inhoud te kennen van een nieuwe wetgeving, maar voornamelijk om onze manier van dimensioneren. Dimensioneren, dat is de grootte bepalen van een installatie. Daarbij houden wij nu al rekening met toekomstige klimatologische omstandigheden. En het is enkel op die manier dat de voorschrijver of de ontwerper zeker is dat op het moment dat hij dat integreert in zijn ontwerp, dat het effectief ook binnen x aantal jaren nog goed gaat functioneren. En ook dat kadert weer in ons ontzorgingsplan. Wij geven op regelmatige tijdstippen opleidingen, zowel voor voorschrijvers als voor aannemers. Maar het accent ligt al naargelang de doelgroep elders. Dus in het geval van de voorschrijvers zullen we eerder het accent op het dimensioneren leggen. En voor de aannemers, de plaatsers, ligt dat op de plaatsing. Ecobeton Water Technologies creëert concepten waarmee ze maatschappelijke problemen met betrekking tot water oplost. Eigenlijk zijn dat problemen waar de hele wereld mee geconfronteerd wordt. En op die manier willen wij onze economische activiteit zin geven en zelf de verandering in gang zetten door onze concept that drives society. Water is een basisrecht voor iedereen en net daarom de verantwoordelijkheid van ons allemaal. Samen kunnen we het verschil maken en zelfs op redelijk eenvoudige wijze. Gewoon door minder leidingwater te gebruiken en daar waar mogelijk hemelwater te hergebruiken. Daarnaast kunnen we hemelwater teruggeven aan de natuur, zodat er opnieuw leidingwater kan van gemaakt worden door infiltratie. Of, als we dan toch moeten lozen naar de riolering, via de debietremmers om overstromingen te vermijden. Onze bedrijfsorganisatie kijkt kritisch naar zichzelf en tracht zichzelf continu te verbeteren. En dat doen wij aan de hand van onze 6 S'en. Simple, smart, sure, solid, sustainable en supportive. Werk samen met ons aan het behoud van ons klimaat, want elke druppel telt. Onze innovaties zijn de laatste jaren gericht op actuele thema's uit onze leefomgeving. We hebben zwaar ingezet om ons productgamma eigenlijk aan te passen aan de gewijzigde klimaatomstandigheden. In België is de gemiddelde temperatuur met 2,5 graden gestegen sinds 1900 en zijn de grote regenbuien eigenlijk bijna verdubbeld sinds de jaren 50. Het regent meer en feller in kortere tijd en daardoor wordt het grondwater minder goed aangevuld, omdat het niet de tijd krijgt om in de grond te dringen. De meer verharde oppervlaktes die er zijn, versterken dat effect nog. Klimaatproblematiek werken we samen met de firma Sumaqua. Dat is eigenlijk een spin-off van de Katholieke Universiteit Leuven. Als spin-off van de KU Leuven brengen wij de nieuwste technologieën naar de praktijk. Een van die voorbeelden is een software die we hebben ontwikkeld, genaamd Sirio. Ecobeton gebruikt die software ook om grondmaatregelen, zoals bijvoorbeeld bufferbekkens, hemelwatertanks en dergelijke, op maat van een klant te gaan ontwerpen en te gaan verbeteren. En op die manier kunnen ze hun producten eigenlijk ook klimaatadaptief en climate-proof gaan ontwerpen. Samen hebben we installaties ontworpen en ontwikkeld die economisch zijn, die ecologisch zijn en die voornamelijk kunnen ingezet worden in locaties die al bestaan. En dat voor de hele cyclus die het regenwater eigenlijk doorloopt. We hebben installaties voor het zuiveren van afstromend regenwater, gaande van slipvangers en coalescentieafscheiders en lamellenafscheiders, die we kunnen gebruiken voor het zuiveren van afstromend regenwater. We gaan dan het regenwater ontdoen van zware metalen en van koolwaterstof. En zo kan dan het regenwater eigenlijk terug aangeboden worden voor hergebruik. Wat het hergebruik betreft hebben we een samenwerking gesloten met de drinkwatermaatschappij Faris. We hebben daar plug-and-play installaties gemaakt die eigenlijk voor de particulieren bestemd zijn en die dan zo ook hun steentje kunnen bijdragen dat het regenwater eigenlijk hergebruikt wordt. Verder hebben wij installaties voor infiltratie ontworpen uit waterdoorlaatbare beton. Deze installaties hebben het unieke voordeel dat zij eigenlijk geïnspecteerd kunnen worden, gereinigd en zelfs geregenereerd.
Onze laatste ontwikkeling is een debietremmer. Een debietremmer is eigenlijk een combinatie van een buffer met daarachter een filter en de eigenlijke remmer. En je moet je zien, die installatie werkt eigenlijk als een afvlakking van de zware regenbuien. Dus dat betekent dat een zware bui eigenlijk wordt teruggegeven aan de natuur als een lichte bui. Bij een regenbui gaat het afstromend hemelwater vervuld worden met minerale olie. En deze minerale olie die mogen in geen enkel geval terechtkomen in onze riolering of in ons oppervlaktewater. Daardoor dienen we eigenlijk een olieafscheider te plaatsen. We hebben ook meer en meer problemen met de neerslagintensiteit. Wij proberen daar ook steeds rekening mee te houden in onze dimensioneringen van deze olieafscheiders. De olieafscheiders, daar kunnen we twee types aanbieden. Enerzijds een traditionele olieafscheider die uitgerust is met een vlotterinstallatie. En anderzijds een lamellenafscheider. We hebben alles met ecobeton besproken op voorhand. En in dit geval hebben wij gekozen voor een lamellenafscheider. En deze lamellenafscheider is vooral concurrentieel in de markt. Deze is ook zeer compact, wat niet onbelangrijk is, want elke vierkante meter op het terrein telt. En ten laatste, misschien het belangrijkste, het meest doorslaggevende, is ook het feit dat het zeer onderhoudsvriendelijk is.